Ik ging voor 4 nachten naar Tenerife en ik wou zo min mogelijk uitgeven. Xi'an Park, wat een geweldige plek. Ik was er vorige keer ook geweest en ik moest er gewoon dit jaar weer heen. Het entree van het park is 40 euro. Ik was ook nog 7 euro kwijt voor een lokker met 5 euro borg. Dus 47 euro. Ik heb daar nog een paar drankjes genomen. Volgens mij 1 koffie, 2 water en een cola zero. En het was ongeveer 2,50 per drankje. Dus ik was een tientje erbij kwijt. Dus dat maakt 57 euro. Na Xi'an Park had ik zo'n trek. Ik had daar niks gegeten. En ik had heel veel trappen opgelopen voor al die glijbanen. Dus was het tijd om even ergens te eten. En dat deed ik aan de zee. Ik betaalde 10 euro voor een Mexicaanse kipfilet. Ik had nog een bordje. En dat was 10 euro voor een pasta. En ik had een watertje voor 2 euro. Dus de rekening was 22 euro. Ik gaf die man al te graag 25 euro.